Mijn reis door de Midden-Oosterse collecties in Leiden begint hier, in het Rijksmuseum van Oudheden, het grootste archeologisch museum in Nederland. En hier ligt op kleitabletten het verhaal van Gilgamesh uit mijn land, Irak, 4000 jaar geleden. En die ga ik nu bekijken. In deze serie reist de Iraaks-Nederlandse Laila Al-Zwaini door de Oosterse collectie van de Universitaire Bibliotheek Leiden. Ze zwerft door de stad op zoek naar de overblijfselen uit het Midden-Oosten en achterhaalt waarom al dat moois juist te vinden is in het Leiden van nu. Hey Willemijn. Hi, goed je te zien. Hoi. Loop je mee? Jazeker. In het museum wordt Laila ontvangen door Willemijn Waal, universitair docent Assyriologie en Hittitologie en verbonden aan het NINO, het Nederlands Instituut voor het Nabije Oosten, waar ze tot voor kort directeur was. Hoe komen eigenlijk alle kleitabletten vanuit het Midden-Oosten hier in Leiden terecht? Nou, dat hebben we eigenlijk allemaal te danken aan één man, Frans de Jager Beul. Hij was hoogleraar in Leiden aan het begin van de vorige eeuw. En hij heeft gedurende zijn leven zo'n 3000 kleitabletten verzameld. 3000? Ja, en die liggen nu allemaal in het NINO, het Nederlands Instituut voor het Nabije Oosten. En dat instituut werd in Leiden opgericht in 1939. Frans de Jager Beul werd samen met de Egyptoloog Adriaan de Buck de eerste directeur van het NINO. Jager Beul reisde in 1939 per vliegtuig naar het Midden-Oosten om opgravingen te doen. Hij bracht een enorme collectie eeuwenoude kleitabletten bij elkaar met teksten in spijkerschrift. In 1951 werd deze collectie met meer dan 3000 kleitabletten aangekocht door het NINO. De collectie verhuisde kort geleden naar de depots van de Universitaire Bibliotheek Leiden. Goed Willemijn, dus dit is een stukje van het verhaal van Gilgamesh? Ja, dit is eigenlijk een voorloper van het Gilgamesh-epos. Want nou, zoals je misschien weet, Gilgamesh was een koning die waarschijnlijk in het 3e millennium voor Christus regeerde. En over hem ontstonden allerlei verhalen en legendes. En op een gegeven moment zijn al die verhalen bijeengebracht en tot een groot standaard-epos gecreëerd. Dit is beschreven met spijkerschrift. En die naam spijkerschrift heeft eigenlijk te maken met de vorm van de tekentjes. Misschien kun je het een beetje zien. Het zijn natuurlijk eigenlijk... je hebt van die verticale streepjes eigenlijk die een klein dakje hebben. Het lijkt eigenlijk precies op een spijkertje. Ja, precies. Daarom noemen we het ook spijkerschrift. En zijn dit nou de enige tekstdragers? Dus dat het alleen op klei geschreven werd? Nee, klei werd gebruikt voor spijkerschrift, maar andere schriften werden op andere materialen geschreven. Het belangrijkste natuurlijk de Egyptische hiërogliefen, die werden vooral op papyrus geschreven. Ja. En misschien vind je het leuk om ook een papyrus te bekijken? Ja, heel graag. In de kluis van de Universitaire Bibliotheek Leiden toont hoogleraar Arabisch Petra Sijpenstein enkele bijzondere papyrusfragmenten aan Laila. Omdat deze papieren zeer kwetsbaar zijn, krijgt Laila de stukken in de geklimatiseerde kluis te zien. Ik heb net hele mooie kleitabletten gezien, maar ik begreep dat in dezelfde periode ook papyrus werd gebruikt. Maar wat is dat precies? Nou, papyrus was het schrijfmateriaal van het moment dat het uitgevonden werd, ongeveer 3000 jaar voor onze jaartelling bij de oude Egyptenaren. Nou, papyrus wordt gemaakt van de papyrusplant, niet degene die mensen thuis hebben staan, maar een veel grotere. Die groeide in moerasachtige gebieden en van de stengels sneden ze dan lagen af en die werden in 2 lagen, 1 horizontaal, 1 verticaal op elkaar gelegd. Hard op elkaar gedrukt en het sap van de papyrusplant werkte dan als een lijm, zodat je een heel stevig materiaal krijgt. En ik heb hier een stukje modern gemaakt papyrus meegenomen. Je kunt ook zien, het is sterk, het is licht. Ja. Dus het werd wel voor ander soort dingen gebruikt dan die kleitabletten die je net hebt gezien. Juist omdat dit zo makkelijk te vervoeren werd. Het werd ook gebruikt voor verpakkingsmateriaal. Maar omdat het een plant is, verteert het ook heel snel. Ja. Zodra het met water in aanraking komt. En op de meeste plekken is het dan ook verdwenen. Maar op een paar plekken waar die papyri, nadat ze niet meer nodig waren, terechtkwamen op een plek waar geen water, waar ze niet met water in aanraking kwamen, daar zijn ze bewaard gebleven. En dat is dan vooral in Egypte. En als je je voorstelt, in Egypte heb je de delta en dan de Nijl. Ja. Dat is waar iedereen woont, waar ook landbouw wordt beoefend. Ja. En de mensen, als die gooiden hun vuilnis in de woestijn, waar ze toch niet konden wonen. En die papyri, als die gebruikt waren, de brieven, de boodschappenlijstjes, wat dan ook, die werden gewoon op die vuilnis gegooid in de woestijn. En daar lagen ze afgezegeld, zeg maar verzegeld door het zand, bewaard voor duizenden jaren, totdat ze weer tevoorschijn kwamen.
aan het eind van de 19e eeuw, begin van de 20e eeuw, toen mensen geïnteresseerd raakten in die teksten, werden ze verzameld en kwamen ze terecht in collecties over de hele wereld en zo ook hier in Leiden. Oh, dus dit komt ook eigenlijk van de vuilnisbelt af? Ja, zeer waarschijnlijk wel, ja. Dan ben ik wel heel nieuwsgierig wat er hierin zit. Ja, nou, laten we gaan kijken. Papier is zoals gezegd vanaf 3000 jaar voor onze jaartelling tot 1000 jaar na onze jaartelling. Dus dat betekent Egyptische tijd, Romeinse tijd, maar ook de islamitische tijd. En het bijzondere is dat wij hier uit de islamitische tijd documenten hebben. En dit is bijvoorbeeld een juridisch document. Ja. Dus dit is een verhuurcontract voor een stuk land uit de 9e eeuw van onze jaartelling. Dus de 3e eeuw van de islamitische jaartelling. Dus hartstikke vroeg. Ik zei fantastisch bewaard, maar tegelijkertijd meer dan 1000 jaar in het zand. Heeft ook wel wat schade achtergelaten. En tegelijkertijd, dit is het document dat zelf de mensen, de boeren zeg maar, die dat stuk land gingen verhuren, zelf in handen hebben gehad. Dus echt voor dagelijks gebruik door normale mensen, niet alleen maar juristen of nee, precies. Intellectuelen. Ook, maar ook voor gewone mensen. Dus hier hebben we bijvoorbeeld heel leuk een brief die een zoon heeft geschreven. Ya ummi, ya sayyidati staat erin, aan zijn moeder. Ach. En je ziet zelfs aan het handschrift dat het een beetje, ik wil niet zeggen klungelig, maar dat zou je eigenlijk wel zeggen. Grote haren. Groot geschreven en een beetje moeilijk. Dus zelfs daar kan je misschien aan afleiden dat het een jonger of in ieder geval iemand die niet zo geoefend is. Maar precies wat je zegt, ook mensen die we niet tegenkomen in de geschiedenisboeken, die komen we wel tegen op deze papieren. En dat maakt het natuurlijk ontzettend bijzonder. Dat we naar groepen kunnen gaan, naar individuen die we anders verder helemaal verloren zijn voor de geschiedenis. Ook de ruim 3000 kleitabletten van het Nino worden tegenwoordig bewaard in de kluis van de Universiteitsbibliotheek. Als je wil kan ik je wel even laten zien. Even kijken hoor, als we even deze doos pakken, moet ik wel even voorzichtig doen. Zo, 3000, dat is echt... Ja, dus dat was ook echt een militaire operatie om die allemaal apart te verpakken. Kijk, dus hier zie je, en dan zie je ook, ze zijn in allerlei maten. Ja. En het mooie is nu, als je die tablet wil raadplegen, hoef je hem niet op te pakken, maar kun je het doosje pakken en hoef je hem echt alleen het tablet zelf aan te raken als je echt er onderzoek naar wil doen. Onderzoekers uit de hele wereld komen naar Leiden om de kleitabletten te bestuderen. De verpakte tabletten worden dan uit de kluis gehaald en op de leeszaal van de bijzondere collecties beschikbaar gesteld voor bestudering. Kijk, hier heb je een aantal voorbeelden van de kleitabletten die je nu wat dichterbij kan bekijken. Ja. En je ziet dus, het zijn kleitabletten dus gemaakt van klei. Mm-hmm. Hier zie ik al 2, alsof er een envelopje omheen zit. Ja, dat is waar inderdaad. Ja. Brieven en ook sommige contracten die werden dan geschreven op een kleitablet. En wat ze dan deden, is met een stylus in de natte klei drukten ze hun tekentjes. En een stylus is een soort pen. Ja, het was een riet, een heel dun stylus soort pen inderdaad van riet eigenlijk. En die drukten ze in de natte klei en daar krijg je ook die typische tekentjes van. Spijkertjes. Ja. En belangrijke teksten en brieven, of vooral dingen die eigenlijk geheim gehouden moesten worden, die werden door een envelopje van klei omgeven. Hier zie je daar een mooi voorbeeldje van. Jeetje. En dan, dus hier zie je de oorspronkelijke tekst erin. En hier heb je dan dat is vaak dan de zegelafrolling. Dat was als het ware de handtekening. Mensen hadden een eigen zegel, dus dan wist je ook zeker dat een brief ook echt van de juiste afzender was. Ja, de afzender stond op. Wat geweldig. En wat zijn de teksten die hierop staan dan? Ja, dat is dus heel divers. Het zijn veel economische teksten, veel administratie, bijvoorbeeld vastleggen van een contract of van een lening. Ook veel brieven, daar hebben we dat is een hele herkenbare correspondentie. Dat mensen schreven 4000 jaar geleden over dezelfde dingen als nu. Ook liefdesbrieven? Liefdesbrieven hebben we ook, die liggen niet hierbij. Nou, dit is een literaire brief. Dat is een ode van iemand aan zijn moeder. Ja, en naast papyrus en klei maakt ze ook gebruik van allerlei andere schriftmaterialen. Ook bijvoorbeeld van hout en van delen van palmbladeren. Hier zie je bijvoorbeeld een prachtig voorbeeld van een palmrib. Die is beschreven met een Zuid-Arabisch schrift. En waar kwam dat vandaan dan? Deze is gevonden in Jemen. Ach. En hij is wel bijzonder, hij is vrij oud. Hij dateert rond 1000 voor Christus. En gelukkig bij toeval is deze bewaard gebleven. Vandaag was ik echt betoverd door de verhalen die we hebben gelezen op kleitabletten, 4000 jaar oud. Waaronder het favoriete verhaal van mij uit Irak, Gilgamesh. En vandaag de dag hebben we hetzelfde verhaal in boekvorm. En volgende keer wil ik jullie meenemen naar het tijdperk van de Codex.